Bats net door de deur, dreigste al echt te vuur, knallend rood, zo kleur. Hoe bevalt het? Hoe vind je het? Ja? Goed, ja. Komen jullie hier ieder jaar? Iedere dag, jazeker. Ja, ieder jaar bedoel ik dit. Ja? Ja. En alle dagen, gaan jullie alle dagen carnaval vieren? Ja, heel zeker. En waar dan onder andere? Hier, heel interessant. Ja, alleen Zwalm hè? Ja. Ja. Niet een Reuver of een Roermond of zo? Nee. Of een Maastricht? Nee, hoor, nee. Nee? Alleen in Zwaben. Jij bent de carnavalsgek van Zwalm hè? Ben jij de carnavalsgek? Dat is Wie? Hey! Ja! Dat is de korte gek. En dan ook van de Reuver, dat is toch erger? Oh! En nog veel bier op? Nee. Nee? En waar vier je zo'n carnaval? Alleen in Zwalm hè? Of ook ergens? Roermond. En Maastricht dan? Oké. En gaan je iedere dag carnaval vieren, die dagen lang? Alleen maar zaterdag en zondag. Oké, ja. Hoe vind je het hier zo? Ik kom hier al jaren. Sorry? Ik kom hier al jaren. Ja. En op Big Ben niet aan het wachten? Nee. Nee? Maakt me niks uit je komt. Hey, ik zou zeggen, vier ze lekker verder hè. Hoe bevalt het? Ja, goed hè? Ja? Mooi man. Hoe weet je het? Goed. Ja. En die laatste hoppa dan hier, let op. Hoppa, hoppa. Is de hei, ik heb dus liever mee. Jij gaat ook lekker los hè? Lekker losgaan. Ja. Op de waard is waar. Hoppa. Lekker aan het bier? Jazeker. Ja. Brandmeer hè. Hoeveel heb je er al op? Oh, het is pas de tweede, beginnen pas voor te gloeien hè. En wat is je favoriete biermerk? Wat? Je favoriete biermerk voor de carnaval? Oh, dat is goed hè. Ja? Hoe? Dat is goed hè, de bier. Ja. Ja, brandbier? Ja, vind je het lekkerste? Oké, heel zeker. Limburgs bier zal Ik zou zeggen, drink ze lekker verder. Nee. Heel hoi. Met de nacht, de zee en de lach. Dat gouden weer aan vol. Dat gelukkig was er zeker. Zing ik dan weer samen met lied. En van zingen. Hey, ja, hey, ja, hey, ja, hey, ja, ho. Kom diep in de nacht, de zee en de lach. Dat gouden weer aan vol. Even rustpauze. Ja, Want de hele tijd volgens mij al hè? nee, we werken hier hè. Oh, jullie werken hier. Ja. En maar wordt hier veel afgezeikt? Wordt hier veel gezeikt? Oh, je zegt zich wat onnozel. Ja? Ja, het zijn allemaal zekers. Ja, dat betekent dat het goed gaat met de cafés hier hè? Ja, geweldig. Ja. Hoe verloopt de dag? Zoveel mensen? Geweldig. Ja? Ja, heel leuk. Oké. Ja. Goed.